welkom bij Anneke. Denk je dat Marcel Boekhoorn twee spelers voor ons meebrengt? Twee spitsen uit China, komt hij met twee panda's aan? Nou, dat is toch in de eerste instantie wel even een afknapper. Maar toch, Marcel, bedankt voor het lenen vandaag van die panda's. We brengen ze terug naar Ouwe Hans Dierenpark in Renen. Volgens mij is Ajax in trainingskamp geweest tegen ons, bij Max Verstappen. Wat passeren betreft hebben ze veel naar Max gekeken. Ze wisselen sneller van positie als Max van banden. En ik van mijn gebit. Het is C8. Vroeger bij de Nuon gewerkt. Die is nog sneller als het licht. Ik heb toch nog een mooie herinnering aan deze wedstrijd overgehouden. Prachtig doelpunt van Ferdi. Die kleine hadden we Janine, dat deed hij mooi zeg. Ferdi, cardiologu, de Pietje Bel van NIG. Het is toch wat dat je als 17-jarige tiener de tweede helft het elftal op sleeptouw moet nemen. Zijn grote broers in de achterhoede, Dumic en Kolla, waren kwaad op hem over zijn uitspraken. Maar hij houdt ze wel scherp, die kleine snot op. Zo'n soort Danny de Munk. Krijgt toch allemaal de kleren, valt toch allemaal dood. Ja, dat is mooi. Mooi, mooi man. FC Twente, is er niet die motorsclub uit Enschede? Die ging wel erg oerend hard met die grasmaaiers. Nou is clubhuis dicht. Op die motorjack zit Saturday. Of zaterdag, of zoiets. Maar ze spelen toch ook op zondag, of niet soms? En dan hebben we wel erg veel witte lijnen in het stadion en daarnaast. Lijntechnologie, is er niks voor jullie? Dan gaan de clubjes ook weer open. Nou hoor ik net dat de clubjes een jaar dicht zit. Die burgemeester houdt ze daar een lijntje hoor. We kunnen de bloemen weer buiten zetten, want Kevin fluit. Ik hoop dat hij niet was fluit. Ik vond het wel mooi hoe het publiek achter het team en de coach stond. Winnen en verliezen doe je samen en zo hoort het ook. Met verkrachte eenden. Oh nee, ik bedoel vereende krachten. Daar pak je punten mee. We winnen in Enschede van Twente. Dus massaal naar Enschede. Nou, houden we en succes weer. Zo de Ju, die zien al een foze die twee.